Nou, voor 89 jongen. Ik ga er enkel in. Lange files bij het tankstation in Noordwoud. Maar niet te midden tussen 4 en 6 uur kunnen automobilisten de tanken voor ouderwetse prijzen. De euro gaat naar 1,20 euro toe en de diesel naar 89,90. Dus dat binnen wel echt prijzen van vroeger. Ja, zeker weten. Weer terug in de oude tijd. En dan gaan we vandaag hebben leven hier in Oudwouden. De korting van 90 cent een liter kwam voor een soort meisken goed van pas. Oh, daar gaan wij voor in de rij staan. Dat komt wel uit. En je wist toch? Daar kom je bij. Met de wedstrijd. Dus het is allemaal hoeken. Ja, valt mij. Hij je al tankt? Nee, ik niet, maar als iemand opzet, want mijn tank is leeg. Ja? Hoe? Hij hier op wachten. Zeg, wist wat het mooiste is? Tukker FM. Diesel is nou 89 cent een liter. Zo, dat scheelt. Wat betaal je normaal? In je 4,50 jaar. Nou, dat is lekker toch? Het scheelt de helft. Ja, zeker. Ik heb weer een wakje. Want om goedkeer te tanken kun je best een per kilometer rijden. Doe je dit vaker? Dit is de tweede keer. Waar komt hij vandaan? Aduard, Dus dat is nog best een eindje rijden. naar 25 kilometer. Kan het uit? Ja, dit keer uit. Zekers. Nou, voor 89 jongen. Ik ga er enkel in. Hij zei enkel, ja wel. Dan heb je er wel makkelijk in nou. Jazeker, volle beter dan nog wat dan zit je maar te zien. Dat hoeft nou niet, hè? Ja, nou straks meer liters als euro's. Plus de pin van de vrouw, dat kost me helemaal niks. Win-win. Ben